Ik ben Gijsje en ik ben geen huisvrouw. Ik ben Marjolein en ik ben ook geen huisvrouw. Ik ben Loes en ik ben helemaal geen huisvrouw. Ik heb 3 mannen in huis, ja. Die richten er wel eens naast. Schoonmaakdoekjes. Dat zijn echt de smerigste dingen in je huis. Gewoon tijdens het douchen je ondergoed in een emmer onder je neerzetten. En het sop dat van je afglijdt komt dan in die emmer terecht. Super efficiënt. Ik plas altijd onder de douche. Gadverdamme. Ons huis is vaak zo'n tyfusbende dat ik het eerst zelf ga schoonmaken voordat ik de hulp binnenlaat. Ik vind dat hij zittend moet plassen. Iedereen denkt altijd maar dat je over alles open en eerlijk moet zijn in een relatie. Ik doe het 2 keer per week. De bedden dus, hè. Dat gescheer van die nieuwe generatie. Ik heb geen smetvrees. Het komt allemaal goed. Het leven is eigenlijk net een vuilniszak. Je kan altijd nog wel bij.